Het is 29 november 2020 en Sjaak en ik besluiten om een derde vlucht te gaan uitvoeren met onze nieuwe DJI Mini 2. We gaan daarvoor naar Alblasserdam. De bedoeling is dat we daar gaan vliegen. Een beetje boven de Noord, een beetje uitkijken naar Kinderdijk. En zo de mooie Alblasserwaard ook gedeeltelijk te laten zien. Het beeld is misschien niet echt scherp, maar daar komen jullie zo wel achter hoe dat is gekomen. Je zou het ook kunnen raden natuurlijk. We stijgen op en kijken naar het lammetjeswiel. Dit is wordt zomers gebruikt als natuurlijk zwemwater. Je ziet daar een mooi strandje. We vliegen op het ogenblik op ongeveer 30 meter, 18 meter hoogte. En we stijgen naar een iets grotere hoogte van ongeveer 50 meter. En krijgen zo een aardig uitzicht over Alblasserdam. We zien hier rechts de dijk die Alblasserdam moet beschermen tegen het hoge water van de rivier de Noord. We zien daar recht vooruit Oceanco, de brug over de Noord die Alblasserdam verbindt met Ridderkerk. Rechts in beeld komt de waterbus vanuit Rotterdam. We vliegen nu een stukje richting de brug over de Noord. En inmiddels op een hoogte van 70 meter. Links zien we weer Oceanco, de jachtenbouwer van grote jachten. Als je recht vooruit kijkt zie je de Sophiapolder. Die hoort bij Hendrikido Ambacht. Aan de linkerkant is nog het vroegere Netstaal te zien. Hier rechts zie je de A15, de tunnel onder de Noord. Nou weet ik het niet zeker, maar volgens mij is dit de Crezé-polder die je hier ziet. We vliegen nog steeds op 70 meter hoogte. In de zomer is dit droog. Daar zien we Ridderkerk liggen. En nu kijken we in het verlengde van de Noord richting Rotterdam. We gaan dus nu stroomafwaarts richting Rotterdam. De hoogte is nog steeds 70 meter. De besturing gaat nog steeds heel soepel en makkelijk. Het beeld wat je nu ziet is dus ook wat de drone naar onze tablet heeft verzonden. Beetje iets links van het midden is Rotterdam te zien. We gaan wat hoger vliegen, inmiddels zo'n 100 meter. En komen nu bij een maximum hoogte van 120 meter aan. Hoger gaat hij niet, mag ook niet.
heb weer een mooi uitzicht over de rivier de Noord. En we vliegen op 119 meter hoogte. Het gaat nog steeds echt lekker zo. Links dus Ridderkerk. En nu zien we dus een foutmelding dat we de maximale hoogte hebben overschreden. Dat is vreemd, want dat kan niet eens, maar toch gebeurt dat blijkbaar. Die melding is ook snel weer weg. Maar we vliegen nu dus op 121 meter hoogte. Dit wordt ongeveer tijd om eens terug te gaan vliegen naar het homepoint. De hoogte is nu 120 meter. Maar zo'n beetje op dit moment verliezen we het contact met de drone. Op onverklaarbare wijze. Hij gaat nu dus verder omhoog. 127 meter. En hij reageert niet meer op de commando's van de controller. Dan zou hij dus gewoon terug moeten komen. Uit zichzelf. Hij geeft geen hoogte meer aan. Er is geen enkel contact meer. Hij gaat rondtollen. En helaas, hij stort gewoon neer, midden in de rivier. Nou, dat was dus niet zo leuk. Was ook flink schrikken. Wij zijn nog een poosje blijven staan in de hoop dat hij nog terug zou komen. Maar ja, dat gebeurde natuurlijk niet. Dus wij toch nog even naar die plek gereden, wat een eindje weg was. Maar ja, daar was natuurlijk niks te zien. Hij was echt precies midden in de rivier gevallen. Ja, geen enkel contact meer, helemaal niks. Gelukkig had hij dus wel al deze beelden die jullie net gezien hebben naar de tablet gestuurd. Zodat we konden zien wat er gebeurd was. En er is ook een logbestand gelukkig verzonden en bijgehouden. Maar goed, wij hadden toch het idee dat hij terug had moeten komen en dat gebeurde niet. Dus we hebben contact gezocht met DJI. Ik moet zeggen dat dat best heel goed ging. We hoefden niet lang te wachten op een antwoord op onze vragen. En we hebben toen op verzoek van DJI de log opgestuurd en de cachebestanden. En aan de hand daarvan hebben zij bepaald dat het gewoon garantie is. En we hebben een nieuwe drone gekregen, een nieuwe batterij en een nieuw geheugenkaartje. Dus dat is wel heel tof dat dat gebeurd is. Of dat er nou iets defect was, dat weten we natuurlijk niet. Dat hebben ze ook niet gemeld. Dus binnenkort gaan we maar eens terug om de video nog eens over te doen. En dan in 4K kwaliteit. En dit is dan de nieuwe drone. En een batterij. Het kaartje is nog onderweg. Maar dat zal vast goed komen. Dus graag tot heel snel.